Ja, oh, dat komt er ook aan? Nee, je komt er net wel, komt er weer zo. Ja, klopt. Zijn kind hebben we heel goed. Ik zei, ik ben op een derde hand, die sturen hem zelf op. Maar hoe doe je dat mooi? Nee, het is niet Henks meer. Nee, de Ruun? Ja. Oh, dat is dynamiek, hè, nou. Oh, ik weet wel wat, dat ben ik nou, ben ik aan. Nou ja, ik zeg er net altijd tijd voor, maar er is nog niet. Zeg maar baas in de set, hè? Ja, de verkeerde kant is. Die doet het dus echt kennen. Ries het weer snel, toch? Dan ging die er iets Ja, aan? die zijn de dressuur komt verschrikkelijk. Ja? Nou, maakt het niks. Maak het niet. Het is van ja, maar het is alleen nog van die ponybatterie. Dan leert er weg, hè? Nou ja, het is toch altijd potten. Ondanks alles. Het glitter, want dat is het licht.